De vrouw staat op de bus te wachten. In de verte rijdt een oranje bus. De bus is er bijna. Ze steekt haar hand uit. De buschauffeur zet het knipperlicht aan. De bus remt. De deur van de bus gaat open. De vrouw stapt in. Volgens mij is de bus van het merk Honda. De bus rijdt weg. De vrouw staat op de bus te wachten. In de verte rijdt een oranje bus. De vrouw staat op de bus te wachten. De vrouw staat op de bus te wachten. In de verte rijdt een oranje bus. In de verte rijdt een oranje bus. De bus is er bijna. Ze steekt haar hand uit. De bus is er bijna. De bus is er bijna. Ze steekt haar hand uit. Ze steekt haar hand uit. De buschauffeur zet het knipperlicht aan. De bus remt. De buschauffeur zet het knipperlicht aan. De buschauffeur zet het knipperlicht aan. De bus remt. De bus remt. De deur van de bus gaat open. De vrouw stapt in. De deur van de bus gaat open. De deur van de bus gaat open. De vrouw stapt in. De vrouw stapt in. Volgens mij is de bus van het merk Honda. De bus rijdt weg. Volgens mij is de bus van het merk Honda. Volgens mij is de bus van het merk Honda. De bus rijdt weg. De bus rijdt weg.